Goed, een kortetje. Kijkers zijn er misschien ook wel van bewust dat je met je deodorant geen aluminiumzouten of aluminiumoxides, hydroxides, dat je die uit je oksels vandaan moet zien te houden. Maar er zijn nog andere bronnen van aluminium. Oké, goed. Wat gebeurde er? Ik heb mijn oude koffiezetter, een Hema. Die is echt gewoon van nog 1993 of zo. Of 94. Dat ding gaf uiteindelijk de geest. Er kwam geen water meer door. Ondanks vele keren van ontkalken. Nou gaat het daar even over. Je hebt hier onderin heb je zo'n warmplaatje. En dat is ook het. Daar zit ook het element aan. Waarmee het water wat uit het reservoir komt, wordt opgewarmd en dus omhoog wordt gestuurd omdat het warmer wordt en dan over de gemalen koffie komt. Dus dat zit aan elkaar. Dus dan heb je uiteindelijk haal je dit tevoorschijn. Nou, dan kun je eigenlijk aan de glans al zien dat dit aluminium is in zijn geheel. Je kunt het ook van koper maken. Dat zou prima werken. En dan dat koperelement tegen het plaatje aan schroeven. Maar dat hebben ze hier niet gedaan. En dit is toch wel iets om te weten. Want als je gaat ontkalken. Een goede koffiezetwinkel. Hoe zeg je dat? Een keukenwinkel. Op het Vredenburg hier in Utrecht. Die vraagt. Van waar ontkalkt u mee? Nou, ik zeg van citroenzuur. Want dat doe ik meestal. Maar niet uitsluitend. Ik heb in het verleden dit, dus het hele geval, ook nog wel eens met schoonmaakazijn of met gewone azijn ontkalkt. En dat moet je dus niet doen. Waarom? Zouten van azijn en azijnzuur, beter gezegd, de acetaten, die zijn prima oplosbaar in water. Dat leer je al heel snel op school. Nitraten en acetaten zijn goed oplosbaar. Dus ook aluminiumacetaat. Dus als consequentie krijg je dus aluminiumzouten mee van je koffiezetapparaat als je hem ontkalkt met azijnzuur. Bij citroenzuur speelt dat niet, omdat het een meerwaardig zuur is. Dus die gaat, ja, die gaat verbindingen maken. Dus aluminium zelf is driewaardig en ik geloof citroenzuur is ook driewaardig. Nou, dus dan krijg je dus dat aan de ene kant zit het zuur vast aan aluminium. En dat gaat aan de andere kant, gaat hetzelfde zuur nog op zoek naar andere ionen. Dus op een gegeven moment heeft hij dan daar ook nog eens een aluminium ion beet. En dan slaat het neer. Dat wil zeggen, het wordt onoplosbaar. En daarom kun je dus wel ontkalken met citroenzuur en niet met azijnzuur. Dus ga vooral naar wat heb je in je koffiezetapparaat. Kleine tip. Doei.